Het is even van, nou moeten we het even goed van. Want als we nou alle kistjes omwisselingen in, dan jou we zelf wel een uitdaging. We doen nu even een stukje proefraskes voor even zien hoe het op deze groen gaat. En daarna dan ga ik terug met de rasten die we echt telen gaan. Wat ben je nou aan het doen? Even opmeten hoe vol er op een meter liggen. Dan weten we ongeveer of wij te volle of te weinig poortje. Mooi groentje toch? Ik heb geen verstand van, jongen. Nee, ik heb verstand van groen. Nee. Ik heb alleen maar gas in de tuin. Ja, dat is toch volle mooier? Ja? Ja, ik vind voor. Je gaat in het sneller van klopje? Nou ja, dat nog krijg ik net. Ik vind het wel hartstikke mooi. Als je hier eens op nog wat altijd gaslaan geweest is, als je daar dan samen jippels in drukken. Ben je naar de adviseur? Oh, adviseur, nee, niet echt, maar De pro? hulp. Hulp. Ja. Maar dat zit ik vaker, of? Ja, op mijn werk wel. Alleen dan wel maar wat professionele materiaal natuurlijk. Dat jet in het, hè? Nee, dat moet je net vertellen waar hij wees, hè? Nee. Ik zit bij hem in de klas. En toch heeft ook kriebels bij dit laan. Ja, dat is mooi toch? Ja. Ja? Wat is dat dan? Ja, wat is het dan? Een moeilijke vraag allemaal. We hebben weer om een naailading. Ja, waarom jippels? Nee, dat is een hele goede vraag. Ja, zelf ben ik gek van planten. En ja, toen kwam al een beetje naar voren dat ik jippels altijd wel mooi vond. Maar op een gemeente toen mislukt het elke keer weer. En toen ben ik dus begonnen aan de akkerbouwopleiding in 2016, eind 2016. En toen zei mijn eerste stageboer van hier is de pallet met jippels en ziet je het maar uit. En dan mij verder zo'n kei en ons druk ze maar in de groen. Dat dan heb ik een jong goed praten moeten en nou ja, de fles Berenburg moest er haast bij. Maar toen woe is het uiteindelijk wel om. Hij zei dan fruit te maken, hij is een lietstikje en dan probeer je het maar. Dit is de plaats van ons huid in Mem, ja. En die ben net van de jeerappels? Nee, die ben 100% kolenboer en ons huid tot leenwerk. En ja, ik ben eigenlijk de eerste vreemde een die al vet zei van ik wil iets met planten doen. Ja, dat is heel wat oors, hè? Ja, oké. Ja, nou, dat hebben wij zelf ik als Alfrede. Ja, er is wat fout in de genen of zo. Er gaat iets mis. Ja, hij niet. Zo'n achter. Ja, in Drenthe gingen we mee. En dan ben je alleen nog maar bezig met graam. Dan stonden we daar te kamperen. En dan gingen we bij de boer langs graam. En dan zag er jippels. En dan graam weer uitklappen in een bakje mooie steen. Nou, de hele week lang. Nou, ik dacht, die spoort echt niet. Nou ja, en dit is het resultaat. Ja. Ja, dus gezond een beetje gek. Hij mocht wel een stukje laan van huid haar. Ja, Dat is ik wel heel kostbaar, dit. Dit is natuurlijk heel bijzonder. Ja, al weet je wel dat hij dan dit andere staat dood, dan denken we van ja, dat is veel te leuk natuurlijk. Dit moet je gewoon stimuleren. Ja, dit dit is moet je gewoon heel stimuleren. erg leuk. Ik vind het zo mooi dat je nou bijvoorbeeld deze jippels, die stap je nou in de groen. En oer nou, slechts 90 of 100 dagen heb ik er hier een half vol van waarom in de hand. En als je dat in het veld zegt, dan denk je de eerste 4 weken van nou, er gebeurt er helemaal niks. Er komt er niks boven. Ja, onkruid, dat komt boven. En dan uiteindelijk dan staan die dingen in één keer boven. Nou ja, en dan schrik je van hoe het gaat. En dan kan je rooien. Nou, dat ben altijd voor een moment die zo mooi bent. Als je dan het eer van het werk weer omkrijgt. Dat vind ik vooral het leuke erom. Is dit verplicht noemen of hoe gaat dit? Ja, het is wel heel leuk. Maar je wordt wel verwacht dat je mooi gaat. Maar Ja, maar het is wel heel leuk. Maar komt zelf ik van een pleert? Nee, helemaal niet. Nee? Nee. En ik ben een boer van beroep of iets. Ik ben bakker, dus... Ik heb het al groen van mijn broer. Ik ben eigenlijk net van de hierappels. Ik werk hier lauwe thuis op players, Marokkai. Maar en het leenwerk natuurlijk, dat hebben we thuis ik. Ik vind het natuurlijk wel leuk, maar ja, omdat het hele hier te was, ik weet dat ik ook daar wel blij van word. Nee. Maar ja, voor zo'n stukje hier thuis, dat ik gewoon 1 keer in het jaar, dat ik gewoon leuk. Dus volle vaker moet het ik net, maar... Het is voor jou dat echt zijn hobby, beroep, zeg maar. En het is voor mij gewoon echt nog een hobby.
Ja, maar stel je goed luisteren, hè? Hoe het al je maar, toch? Ja, nou ja, Jerk Jong nog wel een keer al wel aan tafel zitten. Ja? Ja, ja, dat gaat altijd terug. We hebben toch een beetje het virus bijkringen hier. Want dat is misschien wel heel nieuwsgierig. En door hem en door die akkerbouw hebben wij dus blommen stroken. En we zijn nu met een project bezig om een imker hier te krijgen. Om huning te krijgen van deze blom. Nou, weer iets nice, hè? Dit is het Heidenskipster Gieltje. En wij proberen haast nog iets in mij te liften om de huning. Heidenskipster huning te krijgen. Ja, joh. Dus. Ja. En dus wij zijn wel een beetje aanstutsen door hem. Dat heeft volledig aan. Ja, maar Dob is net een akkerbouwer. Nee, ik ben geen akkerbouwer. Het is nu wat een handeltje voor in december. En dat komt precies tussen mijn squallen en mijn werk. In de pieken komt het ertussen. Hoe ziet die takkomst eruit? Ja, uiteindelijk word je het lauwst in de akkerbouw bloeien, dat sowieso. Sowieso met planten. En als je het lauwst word je natuurlijk eigen boer worden. Maar die kansen zijn natuurlijk net zo heeg in dat je alles zelf doet moeten. En er komt ik bij dat het gewoon heel veel geld kost om te beginnen. Ja, dat zou dus net gebeuren. Maar zoals dit vind ik het prachtig. Nou, we moeten er maar even een eindje. Ja, zeker. We hebben nog een paar rondjes te gaan.